Theaterwaanzin, wat een rare titel eigenlijk. Alsof je jezelf volledig laat opslokken door een virus. Maar als dit virus theater heet, dan teken ik meteen. Ik schreef er eigenlijk al vaker over de positieve effecten van theater op jongeren in alle leeftijdsklassen. Theater en ook muziek en dans verbetert sociale vaardigheden, leert samenwerken, prikkelt creativiteit en haalt, niet onbelangrijk, het beste in jezelf naar boven. Vaak tot je eigen verbazing. Hé, zat dat toch in me? Gelukkig zijn er genoeg jongeren die de kans grijpen. Afgelopen zondag zag ik Oliver, de musical gespeeld door leerlingen van het Valuwas College in Venlo. Met live muziek onder de bezielende leiding van Bas van Gestel. Een echte duizendpoot met aanzienlijk meer in zijn mars dan alleen maar die dirigeerstok. En dat zie je op het podium, in de energie, in het geheel. Het plezier spotte er vanaf en vond moeiteloos zijn weg naar de zaal. Ouders genoten, kinderen genoten. En hopelijk sloeg het virus daar meteen over. Dat wil ik ook, zag je ze denken. Zo ontstaan ideeën, zo ontstaat liefde voor theater maken. Kinderen tot en met 12 jaar gratis toegang geven helpt dan enorm. Ineens zie je complete families samen een middag beleven die nog lang blijft hangen. Dat de prijzen van gewone theatervoorstellingen de pannen uitreizen is geen nieuws meer. Elitair is hierin geen groot woord, maar een juiste. Met je kinderen naar het theater gaan? Je wilt het misschien wel, maar het is simpelweg onbetaalbaar geworden, dus gaan ze niet. Maar in Venlo waren ze er wel, in grote getalen, hulde. Moet ik het nog hebben over een pilsje tijdens de vastelavond? In de Zoepkoel, €3,80. Venlo doet niet alles goed. Den Haag ook niet trouwens. In het akkoord geen paragraaf over cultuur, geen gratis bibliotheek, geen structurele aandacht voor jongeren die het moeilijk hebben, terwijl het zo voor het oprapen ligt. Het Valuwas College bewijst dat. Theaterwaanzin? Laten we hopen dat het een epidemie wordt.